De Rijksuniversiteit Groningen ontvangt jaarlijks een rijksbijdrage voor onderwijs en onderzoek van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Van studenten ontvangt de universiteit collegegelden. Deze inkomsten vormen samen de eerste geldstroommiddelen. Ze worden door het college van bestuur verdeeld. Verder ontvangt de universiteit middelen specifiek voor onderzoek. Deze komen rechtstreeks ten goede aan faculteiten en individuele onderzoekers. Voor de toewijzing van de rijksbijdrage aan de universiteiten gebruikt het ministerie een zogenaamd verdeelmodel. De omvang van de rijksbijdrage wordt jaarlijks vastgesteld. Het budget ligt vast, is gelimiteerd en wordt verdeeld met behulp van variabelen. Het is geen open-einde model waarin kostprijzen en aantallen de bepalende factoren zijn. De Rijksuniversiteit Groningen ontvangt circa 10% van de totale rijksbijdrage. De universiteit kiest ervoor om het verdeelmodel van het ministerie ook intern te gebruiken, om zo onderwijs en onderzoek op dezelfde manier te stimuleren. Een ander belangrijk uitgangspunt bij interne verdeling van middelen is stabiliteit in bekostiging. Faculteiten hebben geen belang bij een sterk wisselende omvang van de eerste geldstroom. Het is aan de universiteit om de rijksbijdrage naar eigen inzicht te besteden en samen met de ontvangen collegegelden te verdelen over faculteiten en ondersteunende diensten. De verdeling binnen de universiteit gaat als volgt. Alle 11 faculteiten en ondersteunende diensten ontvangen een deel vaste financiering, dat jaarlijks alleen verandert door structurele bijdragen, zoals indexatiemiddelen. Met de specifieke toewijzingen voert het college van bestuur gericht beleid en stimuleert het bepaalde activiteiten. Daarnaast ontvangen de faculteiten nog middelen die verdeeld zijn op basis van de aantallen inschrijvingen, graden en promoties per faculteit. Deze middelen vormen het variabele deel in de facultaire bekostiging. Dezelfde variabelen worden ook door het ministerie van OCNW in zijn model gebruikt. De Rijksuniversiteit Groningen gebruikt dezelfde wegingsfactoren in opleidingen als in het ministeriële model. Weging betekent tariefdifferentiatie tussen de verschillende opleidingen. Zo zijn de bijdragen per student voor medische opleidingen een stuk hoger dan die van alfa- en gamma-opleidingen, omdat de medische opleidingen duurder zijn. In de verdeling van middelen binnen een faculteit is vaak ook weer sprake van de bekende driedeling. Vast, specifiek en variabel, waarbij de gekozen variabelen meer divers kunnen zijn, zoals studiepunten, studenten, onderwijsuren, promovendi, etc. Met deze wijze van verdelen van de beschikbare middelen, waarbij de financiële prikkels uit het ministeriële model worden overgenomen, verwacht de universiteit en voldoende stabiliteit in de bekostiging van de faculteiten te kunnen waarborgen en ook op de langere termijn kwalitatief goed onderwijs en onderzoek te kunnen bieden.